Nou, Jesper, je zou het niet zeggen dat je nog maar een korte tijd actief bent eigenlijk in de muziek. Nou, ik wens jullie nog heel veel succes bij jullie verdere muziekstudie in Muziekhuis De Notenbalk in Breizand. En bedankt voor jullie live bijdrage hier in de uitzending. Moedig dat jullie het hebben gedaan. Want ga maar even zitten zo met die live camera's en dan voor het eerste keer een duo zijn. Hartstikke goed.